Minister Stanley Ragubashing van Financiën en Planning gaf gisteren tijdens de regeringraadvergadering aan kennis te dragen van de ontevredenheid van vicepresident Ronnie Breunswijk. De bewindsman ging in op vragen van de media als het daadwerkelijk waar is dat er geen geld wordt vrijgemaakt voor ABOP-ministeries. Voor een deel denk ik, voor een deel is dat begrijpelijk. En het is niet alleen de vicepresident. Ik heb dit ook een paar keer verteld. Voor een deel is dat niet alleen de vicepresident. Voor een deel is dat de president die af en toe zegt, minister, aandacht hier. Ik krijg een noodsignaal van een ziekenhuis, ik krijg een noodsignaal van het Hof van Justitie, soms het Hof van Justitie zelf. Vandaag nog zegt de voorzitter DNA, minister, ik heb je een brief gestuurd, let je erop. En dus die situatie geldt voor iedereen. Ik zal niet vertellen dat hoe minister Onderwijs, VHP-minister, hoe minister Volksgezondheid, minister LVV, OW, hoe de VHP-ministers vaker het gevoel hebben dat ze in gedrang komen. Wij hebben een beperkte hoeveelheid geld. Die hoeveelheid moet meer worden en die hoeveelheid moet zuinig besteed worden. En dan maken we het makkelijker voor ons allen. Voor de aanvang van de vergadering van de Raad van Ministers bij het kabinet van de vicepresident heeft Breunswijk met stukken proberen aan te tonen niet zomaar verhaaltjes te maken dat er geen geld wordt vrijgemaakt. De VP heeft zelf goedgekeurd hier zijn missieven. Missieven zijn nog geen enkele betaalmiddel. Missieven is het besluit wat we hier hebben genomen. Met z'n allen hebben we een besluit genomen dat we dit gaan uitvoeren. Dan rolt een missieve eruit. Daarna volgt een contract. En daarna volgt een reçu. En als het niet contabel gedekt is, krijg je geen reçu. Op het moment dat je een reçu in handen hebt, dat betekent dat alle stations gepasseerd. En ik ga u zeggen, ik ga u wijzen. Je zegt, ik ben op documenten gekomen, dan ga ik je wijzen. Ik wil niet te veel. Maar ik ga hier op mijn kabinet. 2022, dus hier, alle reçus zijn hier. 2.843.000, wat we moeten betalen nog, dat is nog niet betaald. Hou dit. Dit is een missieve, dus wanneer men zegt, ja, hij heeft toch zelf goedgekeurd. Dit keur ik goed. En dit is de reçu. En dit is vanaf 2023. Reçu is vanaf 2023 ook. En nog geen enkele cent na de next. Breunswijk vindt dat als er geen geld is, zaken niet op de begroting moeten worden opgebracht en goedgekeurd. Want dan wordt het hele land voor de gek gehouden.